Oké, fuck mijn haar. I don't give a shit. Hey, het is ik moet echt een keer een andere intro verzinnen. Nee, dus niet. Ja! Wauw, ik heb een onderwerp. Allee, een onderwerp. Ik heb eigenlijk al een tijdje dat onderwerp. Maar ik heb dus een tijdje genomen om dat beter te kunnen uitdokteren. Want ik heb namelijk een experiment uitgevoerd. En daar ga ik jullie nu over vertellen. Het is eigenlijk echt geen experiment. Het klinkt super slim als ik experiment zeg. Maar I'm still a dumb bitch. Nee, ik ben super slim. Dat is een tip, mensen. Zoek altijd domme vrienden. Gaat u er veel slimmer bij voelen. Wauw. Ik heb dat nu ook meegemaakt. En voel me super slim. Anyway, ik heb dus een onderwerp. Ik heb dat al gezegd. En ja, dat onderwerp is dus namelijk Tinder. Ja, ik heb daar nu de liefde van mijn leven leren kennen. Ik ben verloofd. Ja. Nee, dat is allemaal niet waar. Niet mee inzitten. I'm still free. Waarom had ik dat gedaan? Ja, dus ik heb werk al een tijdje. Hey. Dus ik heb een collega op dat werk. En ik zag dat die persoon heel de tijd op Tinder zat. En ik stoorde mij daaraan, want al mijn vrienden zitten op Tinder. En ik heb iets van, waarom zit je daarop? Wat is er dan leuk aan? Sorry dat ik het zeg, dat is mijn ervaring. Tinder is gewoon een instant fuckboy app. Heb je een fuckboy nodig? Oké, ga op Tinder. Ze wachten daar gewoon op u. En je denkt toch niet dat je de ware op Tinder gaat vinden. Ik zeg niet allemaal, maar toch 95% van de mensen die daarop zitten, zijn echt verkeerd. Die zitten daar niet op voor serieuze dingen. Iedereen weet wel wat dat Tinder is. Oké, dus Tinder is gewoon een app. En je verbindt dat met je Facebook. En je foto's komen daarop. En je kunt daar een bio in zetten. Dit en dat. Je kunt zeggen wat leeftijd dat je hebt. Je kunt dat inschakelen. Zoveel kilometer. Dus dat je zegt van ja oké, ik wil een fuckbuddy uit de buurt. Of een fuckbuddy liever een beetje verder. Dan kun je dat inschakelen hoe ver dat gaat. En je kunt ook inschakelen welke leeftijd. Like bijvoorbeeld dat je zegt van ja kijk, ik denk helder. Ik pak iemand van rond mijn leeftijd. Of je zegt van kijk nu, ik zoek alleen rijke vent met geld die een beetje ouder zijn. Kun je dat ook inschakelen tot een veel oudere leeftijd. Dus gewoon fantastisch voor mensen die sociaal incapabel zijn in het echte leven. Fantastische app. Tinder. Ik zag dat die persoon daar heel de tijd op zat. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb Tinder gedownload en ik heb me doodgelachen. Ik ga niet hot mijn batterij is plat. Hun mij dat alsjeblieft. Oké, ik ga doorpraten totdat dat uitvalt gewoon. Tinder is eigenlijk de app die ons onszelf laat tegenspreken. Want wij zeggen allemaal van je moet niet uitgaan op het uiterlijk. Het is innerlijk dat telt. Nee, bij Tinder doe je dus gewoon tegenovergestelde. Bij Tinder ga je gewoon echt af op het uiterlijk. Wauw, mooi. Rechts. Lelijk. Links. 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 Ugh. Je gaat af op het uiterlijk. Terwijl dat we allemaal zeggen, het is innerlijk dat telt. Nee, je liegt. Ik ga van eerste keer een duidelijke bio pakken. Dat mensen direct op de hoogte zijn. Want als ze mij beter gaan leren kennen, gaan ze gewoon er zelf in snijden. In een hoekje met een zak popcorn of chips. Of ik weet niet hoe dat mensen dat doen. Ik heb gewoon als bio gezet. Voordat je mij naar rechts swipet, moet je weten dat ik West-Vlaams ben. Punt. Want ja... Wat haten wij meer in België dan West-Vlamingen? Antwerpenaren. Nee, grapje. Mijn hoop is hersteld, want er waren toch nog veel mensen die mij naar rechts swipen. Anders heb ik mij wel echt doodgelachen. Als ik u één tip mag geven, verbind uw Instagram met uw Tinder. Je kunt meer foto's zien van die persoon, want dan kun je kijken naar hun Instagram foto's en dan kun je zien van, ah kijk van... Nee, daarom moet je Instagram niet linken. De enige reden waarom dat je Instagram met je Tinder moet linken is omdat je dan instant meer volgers krijgt. Oh, dat lampje van mijn batterij zit heel de tijd te pinken. Sommige jongens hebben trucjes, zodat ze naar rechts geswiped worden. Wat zijn die trucjes tegenwoordig? Tegenwoordig pakken jongens een profielfoto met vrienden op. Want ja, weet wel, dan weten wij sowieso dat hij de lelijkste persoon bent op de foto. Like, je staat op een foto met je vriend. Uw vriend zijn fucking knap, maar hij staat daar dan als, weet ik veel, lelijke Jan tussen. Het enige dat ik dan denk bij die op de foto staat mijn mooie vriend, is van oké, ik ga je naar rechts swipen, maar ik ga gewoon vragen als uw vriend Facebook of ook Tinder hebben. Sorry. Wat zijn er nog trucjes van de jongens? Ja, oké, dieren. Wauw, dat valt mij zo hard op. Ik weet niet. Iemand staat met een heitje op de foto. Iemand met een schildpad, met een hond, met een kat, met baby's. Oké, die baby's, sta je op die foto omdat je cute wil doen met een baby of heb je al een kind? Als je een kind hebt, ga ik je sowieso naar links laten vliegen. Ik heb dat niet nodig. En anders, het is niet omdat je met een kat op een foto staat dat ik je naar rechts ga swipen. Niet hopen. Het is echt schattig. En oké, je bent een dierenvriend. Wauw, fantastisch. Maar dat wil niet zeggen dat je daarom knapper wordt. Oké.
Toch wel. Het is schattig, maar het helpt niet. Toch niet bij mij. Dat ik ook sowieso naar links swipe, zei jongens, mijn zonnebril. Oké, als je op één foto mijn zonnebril staat, en je zit er echt knap op, ja, oké, leuk. Maar als je echt op elke foto mijn zonnebril staat, wil ik niet weten wat er daaronder zit. Waarom stop je het anders altijd weg? Oké, misschien zijn heel knap mijn zonnebril, maar ik vertrouw dat niet. Ik heb trust issues met zonnebril. Je is snel van ver, maar ver van snel. Ja, wat ik dus ook al gezien heb, zijn jongens die liegen over hun leeftijd. No offense hoor, echt no offense, maar die ziet er geen 21 uit. Niet liegen. Ik wil ook nog iets zeggen over openingszin. Ik heb een openingszin gezien op Facebook en ik vond die fucking hilarisch. Dus ik dacht gewoon van, kijk, ik ga die openingszin gebruiken bij al de mensen die een match zijn. Dus mijn openingszin was: wat is het verschil tussen een struisvogel en een appelsien? Zet uw video nu op pauze en zet het antwoord in de comment. Ik vroeg dat dus aan een kerel en die zei, ik heb beide thuis en ik weet het niet. Waarop dat ik dan antwoordde, oei. Een struisvogel is een dier en een sinaasappel is een fruit. Sorry, ik ben op zoek naar iets slimmers dan dat. Maar natuurlijk zijn er ook wel dingen die mij wel mensen naar rechts doen swipen. Humor. Op de 3 Tinderfoto's dat ze hebben, misschien kan je al zien dat ze humor hebben. Like op sommige foto's staan ze echt hilarisch. Sommige mensen, hun bio zijn ook echt hilarisch. Like, er was een kerel en zijn bio was zo bijvoorbeeld van, ja, ik ga wel liegen over de manier dat we elkaar hebben leren kennen. Als uw kinderen nu later vragen van, mama en papa, hoe heb je elkaar leren kennen? Ja, op Tinder. Wat is dat? Oké, je weet niet wat het is? Oké, Tinder is een feest. Ja, een festival. Nee, het is gewoon een app waar je een beetje naar links en naar rechts moet swipen. Maar ik heb mama per ongeluk naar rechts geswiped. Ja, mama is in mijn bed beland en dat was goed. Ja, dan waren jullie daar, hè. Ja. Wauw, fantastisch verhaal voor aan uw kinderen te vertellen. Dus daarom heb je dan die jong, die ene jong, die in zijn bio zet. Ik zat net zo hard in mijn flow en mijn fucking camera viel uit. Ik ben echt de slechtste persoon hier op YouTube. Ik ben op niks voorbereid. Maar die spin is ondertussen wel dood in mijn kamer. Oké, ja, nee. Dus zoals ik al zei. Gelukkig heb je dan die jong, natuurlijk, Die jong zet in zijn bio dat hij gaat liegen over de manier hoe dat je elkaar hebt leren kennen. En nu gaat elk meisje uit Kortrijk en omstreken mij snappen. Want jullie mensen uit Antwerpen en ik weet niet waar. Jullie hebben allemaal geluk, jullie hebben allemaal mensen uit België. Maar wij hier in Kortrijk, ook al zetten wij dat maar op 20 kilometer uit de buurt, wij hebben allemaal mensen uit fucking Frankrijk. Like, ik heb heel Rijssel al tegengekomen op Tinder. En wauw, hoe knap zijn de jongens daar niet. Sorry België, je bakt er niks van. En het probleem is dan begin je een gesprek. En stuur je hallo en dan speak French. Fuck you. Match opheffen. Doei. Ja, ik spreek Frans, dus voor mij is dat geen enkel probleem. Maar ik heb geen zin voor heel mijn levensverhaal in het Frans uit te leggen. Ja, nee, over die bio's gesproken. Mensen kunnen daar soms echt te eerlijk over zijn. Ik waardeer eerlijkheid bij mensen. Maar als ik u tegenkom op Tinder en in uw bio staat er enkel seks. Nee, niet met... Ja. Ja, dus over die bio's gesproken. Ik heb al gesproken over mijn bio. Dat erin staat dat ik West-Vlaams ben. Op Tinder, wees gewoon eerlijk in je bio. En dan heb ik al 5 berichten gehad waar jongens zeggen... Oei. Oei. Wat is er? Ja, ik heb uw bio te laat. Oh, fuck you. Match opheffen. Blokkeren. Doei. Like, doe niet zo typisch over West-Vlaming. Kom aan. Ik ben West-Vlaams, maar ik praat echt nog redelijk sava. Dat is hoe dat ik echt praat. Ik verander mijn accent niet op YouTube. En het echt ook niet. Ik praat tegen iedereen zo. En de meeste mensen lachen mij wel uit. Maar ze begrijpen mij wel altijd. Ik kan niet zo gaan praten, hè. Als je zegt van, kijk, meisje, ik versta echt uw West-Vlaams niet. Wel, dan mocht je echt optieven, hè. Weet je, nou, ik ga niet zo praten omdat jij dat wilde. Ik ga ook niet zo praten, hè, meisje. Ja? Nee, als jij mij niet verstaat, dan is dat jammer voor jou, hè. Nou, en zo ga ik helemaal niet praten. Nee, dat is echt niks voor... Nee, wauw, dat ga ik zelfs niet proberen. Oké, wow. Oké, en YouTube, vergeef mij alsjeblieft. Ik was iets vergeten zeggen. Ik was dus daarnet redenen aan het opnoemen waarom dat ik mensen naar links swipe. Maar de allergrootste reden ben ik vergeten. Jongens, don't do duckface on Tinder, Instagram, Snapchat, Twitter, Facebook, weet ik veel wat. Nee, geen duckface. Op 1 foto kan dat geen grap is. Maar ik heb echt serieus geen 7 jongens tegengekomen. En die hadden 7 foto's of... Nee, wat is het maximum van foto's dat je kunt hebben? Maakt niet uit. Zelfs op Instagram stond vol met duckface foto's. Zelfs als meisje mag dat niet. Oké, sorry. Nee, maar ik kan meisjes en ik heb daar niks tegen. Dat kunnen echt schattige foto's zijn. Ik doe het ook soms. Ik lieg niet. Ik doe het ook soms. Maar niet op elke fucking foto. Heeft je gezicht een handicap? Dat je gezicht zo staat of zo? Forceer dat niet op elke foto, want dat...
Nee. Nu ja, dus ja, dat was eigenlijk mijn experiment. Eigenlijk heb ik totaal niks bewezen of geen experiment eruit gehaald. Behalve één iets. Ik zat met één vraag. Wat zou de echte bedoeling eigenlijk zijn van Tinder? Zou dat echt bedoeld zijn als datingsapp? Of als gewoon app voor mensen te leren kennen? Of echt pure app om aan seks te geraken? En raad, het is namelijk het laatste. Tinder geeft het zelf toe. En daar is één bewijs voor. En ik als professor, wetenschapster, ben erachter gekomen. Namelijk de GIFs of de GIFs, of hoe spreek je het uit? GIF bestanden. Ja, ik weet niet eens hoe dat je het uitspreekt. Maar dat is dus het bewijs dat dat puur voor seks is, Tinder. Weet je waarom? Ik ga het u een keer tonen, hè. Als je geen Tinder hebt, kijk gewoon. Like, die bestanden zijn gewoon echt al van... Hey. Het is niet dat er daar iets tussen staat van vertel iets over uw leven. Dus Tinder, Illuminati confirmed. Nee, oké. Ja, dus dat was het eigenlijk in feite. Ik hoorde de taloren beneden al in het rondvliegen. Dus dat wil zeggen dat het eten klaar is en dat ik echt naar beneden ga moeten gaan. Het is tagliatelle met zalm en broccoli en roomsaus. En ik ga mijn outro doen in het West-Vlaams. Waarom? Omdat ik, ja, zo'n niet klap in het echt, dat ga je wel horen. Maar je kunt het ook forceren en je kunt het ook proberen. Dus ja, wat moet je doen? Je moet me toevoegen op Snapchat. Mijn Snapchat staat hieronder. Of ze biedt wanneer dat muziekje komt. En wanneer ik daar half in mijn bloten sta, staat mijn Snapchat er ook op. Mijn Twitter staat er ook op. Mijn Facebook pagina staat er ook op. Je moet me volgen op Instagram. Dus doe dat maar. Want het gaat dan nog veel opkomen. Want ik ga volgende week op reizen. En ik ga dus veel foto's zetten op mijn Instagram. En dat gaat vrij schoon zijn. Ik ga er weer een interessante feed in. Want nu trek ik het niet. Het zijn al selfies. Je moet een blauw duimpje geven. Waarom? Blauw is mijn lievelingskleur. Dat kun je verzekerd zien op mijn Instagram. Al mijn kleers zijn blauw. Ik heb heel veel dingen in blauw. Mijn schoenen zijn blauw. As a match met mijn trui. Die is ook blauw. Het is een handdoekstoffen. Jok, mijn dag heren. Wat moet je nog doen? Je moet abonneren omdat mijn naam erin voorkomt. En de links staan hieronder in de beschrijvingen. En ik zou zeggen, ja, is dit nog niet rie? Nee, kom. Doei. Never ever meet another cracker so frosty.